Mijn naam is Simon November en dit is Test Talks. Een goede boormachine is onmisbaar als je aan het klussen gaat. Daarom hebben wij 39 exemplaren aan een zware test onderworpen om voor jou de beste te selecteren. Ik sta vandaag in ons magazijn en ik heb een hele hoop snoerloze boormachines verzameld. En dit is Wim. Wim test al 25 jaar huishoudtoestellen voor testaankoop. En vandaag dus de boormachines. Ja, Wim, boormachines. We hebben ze in alle maten en kleuren. We hebben die getest. Hoe doe je dat juist? Wel, onze marktonderzoeker heeft een 40-tal snoerloze boormachines geselecteerd. Dan werden die getest op de boorprestaties, schroefprestaties. Bekeken we ook hoe lang het machine zelf meeging. De autonomie van de batterij werd bekeken. En de resultaten waren wel zeer verrassend. Ja, het zijn draadloze boormachines, Wim. Die hebben een batterij. Hoeveel keer moet je zo'n batterij toch wel kunnen opladen? Wij stellen toch dat je een batterij toch 300-tal keer moet kunnen opladen. Weliswaar met een beperkt capaciteitsverlies. En met één zo'n opgeladen batterij, wat moet je daarmee kunnen doen? Met één opgeladen batterij moet je ongeacht het materiaal toch zeker een 100-tal schroeven kunnen indraaien. Oké, de boormachines zelf dan, ja, die moeten ook lang genoeg meegaan. Hè? Wat is daar lang genoeg voor? In onze labo's worden die getest op eigenlijk een simulering van 10 jaar levensduurte. En 1 op 4 faalt voor deze test. En er zijn zelfs toestellen die eigenlijk in het dagelijks gebruik nog geen jaar zouden uithouden. Ze moeten natuurlijk ook schroefjes kunnen indraaien. We gaan dat eens testen. We hebben een goede, we hebben een slechte. Toon maar eens het verschil. Het vast, hè? Hij zit vast. Nee. Als het toestel het niet meer halen, dan moet je nog even opnieuw doen. Zie je? Een boormachine moet niet alleen schroefjes indraaien, moet ook kunnen boren natuurlijk. En ook daar zijn er grote verschillen, neem ik aan. Dit is een... Dit is een Dewalt. Dit is een zeer degelijk toestel om mee te boren. Oké. Ik ga even demonstreren. Oké, die ging vlot. Ja. En dit is een model van Exceed. En je zal zien, dit gaat iets minder vlot. Die doet er duidelijk langer over. Ja, ik moet ook zelfs veel meer kracht opzetten. Dus. Ja, we hebben er dus verschillende getest. Goeie, slechte. Welke was eigenlijk de beste? De beste van de test was dit model van Parkside. Deze is wel niet verkrijgbaar in de traditionele doe-het-zelfzaken, maar enkel op de website van Lidl. En hoeveel ben ik daar dan aan kwijt? Slechts 80 euro. Ah, 80 euro. Oké, ja, dat valt mee. Deze, die Dewalt, die hebben we ook getest, was ook heel goed, maar die is dan een beetje duurder. Ja, deze kost 200 euro. Die scoort ook zeer goed in onze testen, maar het is meer dan dubbel van de prijs van de beste van de test en ook de beste koop. Oké. Ja, stel je hebt al wel een boormachine gekocht, maar zoals je daar straks zei, ja, na 6 maanden is die al kapot. Kan je daar dan nog iets mee doen? Ja, zeker. Je kijkt naar of die binnen de garantieperiode valt. Je gaat naar de winkel en je kijkt of die kan omruilen voor een beter toestel. Voor zo'n Parkside dan? Bijvoorbeeld. Wil jij een IKEA-kastje in elkaar steken of ben je net als Wim klaar voor het zwaardere werk en je wil een boormachine kopen? Bekijk dan de resultaten van onze test via deze link.